Iedereen gebruikt het woord geloven bijna dagelijks op een of andere manier. Ik geloof dat het straks zal regenen. Ik geloof dat mijn zus woord zal houden en morgen op bezoek komt. Ik geloof dat ik toe ben aan wat rust. We doen in het leven zoveel dingen op geloof. We rekenen erop dat iedereen stopt bij rood, dat de sla van de groenteboer vers en gezond is, dat de pijnstiller die we bij de apotheker kopen de hoofdpijn verlicht. We nemen voortdurend dingen voor waar aan, want er is geen samenleven mogelijk zonder vertrouwen in de kennis en de oprechtheid van mensen. Wanneer ik zeg, ik geloof in God, dan neem ik voorwaar aan dat God bestaat en dat er niets of niemand groter is dan Hij. Ja, ook de geloofsbelijdenis bevat kennis die we voorwaar aannemen en waarvan we niet altijd het laatste hoe en waarom kennen. Alleen, wanneer ik de geloofsbelijdenis opzeg, beleid ik ook mijn geloof. Ik verwoord dat ik mij aan God toevertrouw. Ik geloof dus niet alleen dat Hij bestaat als een soort van feit. Ik vertrouw er vooral op dat Hij er is, naar me omziet en mij nooit laat vallen. Wanneer ik zeg, ik geloof, dan omarm ik die woorden. Ik klamp mij aan God vast, aan het vertrouwen, zoals het bezongen is in het prachtige lied van Huub Oosterhuis. Wanneer ik mijn geloof belijd, komt dus vooral mijn hart aan het woord. Daarom ook dat zingen op dat moment zo passend is. Belijden is eigenlijk instemmen dat ik God ter harte ga en dat Hij mij ter harte gaat. Het is een persoonlijke aangelegenheid. Je geloof belijden is van persoon tot persoon spreken, zoals twee vrienden die hun vertrouwen in elkaar bevestigen. Mijn geloof is bovendien een antwoord op het vriendschapsverzoek van God. Want God schat de mens zo hoog in dat Hij hem waardig acht met hem in vriendschap te leven. En het wonder is, God aanvaardt en neemt. Zo lief heeft Hij de mens, dat Hij ook dan blijft spreken en contact zoeken, zelfs als wij niet antwoorden of Zijn liefde afwijzen. Geloven is overgave, een persoonlijke keuze, en toch belijden we het samen. Daarom heet het credo ook het symbolum. De term verwijst naar de scherf die twee partijen in twee braken om zo een overeenkomst te sluiten. Elk kreeg een helft en kon zo bewijzen dat zijn stuk bij het andere stuk hoorde. Zo is het ook met het credo. Het is het symbool dat toont wie bij wie hoort. Ik heb het ene stuk in handen wanneer ik zeg, ik geloof. De kerkgemeenschap heeft het andere vast
als we samen zeggen: ik geloof. Persoonlijk en met velen samen onze band met God uitspreken, dat is geloven.